De Surinaamse waterleidingmaatschappij, SWM, heeft begin deze week een spoedmissie uitgevoerd naar Brokopondo Centrum. Clifton Linga, chef binnenlandse operaties en hoofd technische dienst, zegt dat in het gebied er sprake is van een afgenomen waterdruk. Het water dat SWM Brokopondo Centrum verwerkt, kan ruim 5000 mensen voorzien van drinkwater. Maar het grootste probleem dat we hebben in het district is dat er heel veel lekkages zijn in binneninstallaties van die mensen. En mensen laten kranen open, mensen werken op bepaalde plaatsen en ze maken buizen stuk. En uiteindelijk krijgen andere mensen dat water niet. Elke lekkage bij een huishouden betekent dat er 10 mensen geen water krijgen. En die beelden zijn er. Je moet zelf gaan filmen en kijken, die beelden zijn er. Je hebt ook terreinleidingen waarvoor de mensen verantwoordelijk zijn. Die terreinleidingen lopen bovengronds, dat helemaal ook niet goed is. Want dan ga je algengroei hebben. Een aantal keren mensen hebben geklaagd. En wanneer we gaan, blijkt dat bijvoorbeeld mensen water krijgen uit een voetkraan bijvoorbeeld. Maar ze krijgen water niet boven. Het advies dat we de mensen hadden gegeven, dat ze een duro tank moeten plaatsen met een hydrofoor. Want ieder die een tank heeft met een hydrofoor, heeft altijd water. En dan heb je dan de onderwijzerswoningen, heel veel lekkages daar. Je hebt korrels die niet eens voldoen. En een van de grootste problemen van Brokopondo Centrum zelf, je hebt ook andere locaties binnen Brokopondo zelf, is dat de mensen niet betalen voor dat water. En dat water dat we destrueren is drinkwater, net als in Paramaribo. En dat probleem dat je hebt met dat soort systeem als mensen niet betalen voor dat water, dat het jou als bedrijf veel duurder kost om te onderhouden. Omdat dat geld dat je krijgt van andere locaties waar de mensen betalen voor dat water, moet je kijken hoe je dat geld kan splitsen om die mensen te kunnen voorzien, omdat je dat systeem moet onderhouden. Linga wijst er ook op dat de lokale bestuurders van Brokopondo niet tijdig inspelen op het doorgeven van lekkages en andere storingen. Ze zijn geadviseerd dat in het geval van hoger gelegen gebouwen, zoals de onderwijswoningen, de huizen voorzien moeten worden van een hydrofoor en durotank om de waterdruk op te voeren. Vorig jaar zelf waren klachten binnengekomen via de DC, waarbij de DC had aangegeven dat de mensen van de onderwijzerswoningen geen water kregen. We hebben de situatie bekeken, de mensen wonen ergens op een berg daar. En we begrepen dat als je ergens op een berg woont, dat het heel moeilijk kan zijn dat dat water zo hoog komt. Toen hadden we geadviseerd dat als de DC ervoor kon zorg dragen dat er durotanks worden gekocht en wij van SWM kan zouden kijken voor die pompen en de installatie daarvan. Maar uiteindelijk is niets daarvan terechtgekomen. En het probleem horen we steeds weer. Vooral dat van toen SWM heeft overgenomen met die mannen van NH. Er heerst een bepaalde ontevredenheid bij de mensen van NH die daar hebben gewerkt. Omdat waterleiding heeft overgenomen. En als jij de persoon was die de waterman was daar en je was belangrijk voor de mensen en je bent niet meer, ga je allerlei verhalen vertellen. Begrijp je?